It's Onk time. Let's start the show. Welkom bij Breek de Week. We gaan zo meteen starten met Meta van Appenven, want zij wordt onderscheiden met de Mathilde de Haanprijs in Roermond. Vervolgens is het tijd om te kijken wat er in de Roermondse omgeving te doen is in de rubriek Op stap met Brenda. En dan schuift aan Maud Kolen. Zij is een jonge zorgondernemer en zij heeft een prijs gewonnen. En vervolgens is het tijd voor de Kosmos, de column van dichter en schrijver Danny Danker. En die is dit keer heel erg bijzonder. Ze zal een gedicht voorlezen van Rumi, een mysticus en dichter uit 1200, maar dan in het Roermonds dialect. Ja, en tot slot mensen, de wolf is gezien in Limburg en wel bij echt. Wat zijn de gevolgen daarvan? Waar is de wolf op dit moment? Daar gaat onze wolvenkenner alles van vertellen. Wim is aanwezig. Dus we gaan starten nu met Meta. Welkom Meta. Gefeliciteerd. Dankjewel. Wat een verrassing. Ja. Waar was je? Weet je nog toen je het te horen kreeg? Ja, ik zat lekker met mijn krantje, heel relaxed. En toen Fanny belde, toen dacht ik, oh, die wil mee naar een of andere voorstelling in Maastricht. Of heel iets anders, weet je wel. Ja. Dus, of ze hebben me nodig, of ik moet een klusje doen of zo. Maar ja. Nee, ik was daar helemaal niet mee bezig. En hoe werd het gebracht? Wat zei ze? Zit je? Nee, dat niet. Nee, je maakte eerst een beetje een rustig praatje eigenlijk. Oké. En toen kwam de vraag, hè, of ik het wilde accepteren. Oh. Dus ja, dat was wel voor mij echt helemaal... Een complete verrassing. Ja, out of the blue, helemaal, ja. Oh, ja. wow. Maar wel heel eervol, dus ik vond het heel mooi. Ja, ja Fanny, waarom Meta? Ja, de Mathilde Haanspeld is voor de Roermondse Vrouwenraad echt ontzettend belangrijk. Mm-hmm. Is iets wat jaarlijks uitgereikt wordt aan een vrouw die van betekenis is. En we zetten hem dan ook breed uit. We willen niet in ons eigen bubbel blijven zoeken, maar we willen echt kijken van, goh, we hebben het in social media, maar ook bij bijeenkomsten met vrouwenorganisaties. Hier hebben we het een keer mogen noemen. Ja. Van, goh, als je iemand weet, dan mag je iemand aandragen. En daar werd Meta ook, dat is gedaan en daar werd Meta zeker in genoemd. Kijk. En vanaf dat wij haar in beeld kregen, was voor ons meteen duidelijk dat we de juiste vrouw te pakken hadden. Ja. Ik lees hier een paar dingen uit het juryrapport, of in ieder geval het persbericht daarover. Hè. Je doet heel veel dingen, Meta. Heel veel mensen kennen je daar ook van. Je bent betrokken bij Samenspraak. Groen moet je doen in het Kruiswegpark, in je eigen wijk. Ik wel in het zand. Je hebt je met het Heksenmonument bezig gehouden. Een beetje een verkeerde titel, maar het monument voor de slachtoffers van de heksenwanen. En je hebt je nog bezig gehouden met een ander monument. Daar hebben we het hier ook al eens over gehad. Het monument voor de vergeten kinderen op het Spik in Azerij. Mm-hmm. En daarnaast heb je nog tal van andere dingen gedaan die misschien niet erin staan, maar wel heel veel toegevoegde waarde hebben. Wat is nou iets waar je zelf het meest trots op bent? Ja, waar ben ik trots op? Samen ga je dat aan, hè? Je samenwerken. Het gaat altijd over elkaar de bal toespelen en iedereen heeft verschillende talenten. En je doet nooit iets alleen. Mm-hmm. Of het nu gaat over een lesbrief voor een monument op het Münsterplein. Dat heb je ook nog gedaan voor de Vrouwenraad. Of je doet een boek met streekverhalen voor de Roerstreek. Je doet het altijd samen. En dat is eigenlijk heel mooi, Mm-hmm. ja. Maar als ze dan zeggen over 30 jaar, nou Meta van Appenven, hoe moeten we jou dan herinneren? Als iemand die heel veel liefde voor de stad had. Die het heel leuk vond om dingen te organiseren en liefst gratis, hè, laagdrempelig, dat iedereen ervan kan genieten. En ik heb bijna 10 jaar het Vertelfestival helpen organiseren. Ja. En ja, ik was er altijd heel makkelijk in om daar reclame voor te maken, omdat het gratis was. En Groen moet je doen is ook gratis. Ja. En dat vind ik heel belangrijk, dat zoveel mogelijk mensen in deze maatschappij mee kunnen deel doen. kunnen nemen. Ja, ja, is dat ook wel een rode draad in de dingen die je doet? Die openheid, mensen samenbrengen? Ja, cultuur en educatie. Als ik nu kijk wat ik doe voor het Kuipelshuis, dan doe ik 1 keer in het kwartaal dan een verhaal vertellen. Iedere keer een andere leeftijdsgroep bij de kinderen. En daarna laten we het verwerken door een creatieve opdracht
ook weer gratis. En ik vind het zo belangrijk dat zoveel kinderen kennis leren maken met het Kuipershuis. Want we hebben een prachtige stad met monumentale panden. Hè, dat is heel mooi allemaal, maar als daar niks mee gebeurt en in gebeurt, ja, dan worden het ruïnes uiteindelijk. Dan verwatert het. Ja. Ja. Je moet die stad levend houden en ja, dat vind ik ook belangrijk. En we hebben zoveel verschillende mensen hier in de stad. Daarom vind ik het ook heel leuk dat ik voor Samenspraak actief kan zijn. Ja, ik leer mensen kennen uit Ethiopië, Misschien kun je kort even aanstippen wat Samenspraak is voor de mensen die het niet kennen. Ja, Samenspraak is een initiatief dat door Eugène Menne helaas onlangs ontvallen. Is opgericht samen met Trudy Driessen. En ja, we hebben ongeveer 45 vrijwilligers die 1 keer in de week met iemand gaan praten. Iemand bedoel ik dan van buitenlandse komaf. Die gaan wel naar school, maar die hebben nergens een netwerk waar ze Nederlands kunnen oefenen. En nu gaan ze dus minstens 1 uur in de week gaan ze dan met die persoon aan de slag. Ja, dat is heel mooi om te zien wat daarvoor voor vriendschappen ontstaan. Je hebt soms mensen die zijn best wel eenzaam en die hebben heel veel kwaliteiten. En doordat ze dus zich opgeven als vrijwilliger bij Samenspraak, hebben ze een doel. Hè? Die dag gaan ze daar naartoe, het wordt gewaardeerd. Ze kunnen nog iets met hun talenten bereiken voor een ander. Ja, voldoening, dat is eigenlijk het sleutelwoord wat onze vrijwilligers ervaren als ze daarmee bezig zijn. Ja, pardon. Voor de mensen die met die taal bezig zijn, is het juist heel belangrijk dat ze oefenen. Want daar ontbreekt het vaak aan, hebben we laten vertellen. Ja. Dus het werkt dan 2 kanten heel goed. Ja, dat is een win-win. Hè? Maar ja, we hebben nog 20 mensen op de wachtlijst staan. Dus als er nog mensen zijn... mogen zich allemaal aanmelden. Mogen zich allemaal aanmelden bij Samenspraak. Ja. Die sociale betrokkenheid, is het iets wat je als van jongs af aan al had? Of is dat zo gegroeid? Oh, ik denk dat mijn ouders, die hadden het veel te druk om daarmee bezig te zijn. Die leefden op de boerderij en die hebben daar een groot bedrijf uit de grond gestampt. Maar mijn grootouders op het Spik, ja, die waren wel ook bezig altijd op dat gebied, op hun eigen manier. En wat deden die dan bijvoorbeeld? Ja, er was bijvoorbeeld vroeger de de veeverzekering. En dat lijkt dan heel commercieel, maar eigenlijk is dat ook elkaar steunen in tijden van nood. Als er een koe doodgaat. Dat was vroeger heel erg. Of dat er een varkensziekte uitbrak. En dan was het bij mijn opa. Ja, dat was gewoon een hele rustige man. Waar de mensen dan naartoe gingen. En die dan ging kijken van hoe kunnen we dat oplossen? Hoe kunnen we dat aanpakken? Want je kan niet alles vergoeden. Dus, en ook toen die jongens om het leven zijn gekomen, toen 7 oktober. Dat monument voor is, in de Tweede Daar zijn dus 3 zonen van hun toen bij omgekomen. Maar zij hebben dus ook al die andere kinderen toen moeten identificeren. Ja. En ja, daar waren ze ook een steun voor de andere betrokkenen eigenlijk. Ja. Dus het zit wel in de genen. Het zit ergens in de genen. Nou, dan krijg je binnenkort die prachtige prijs uitgereikt, vernoemd naar Mathilde Haan. Ja, onderscheiding noem ik het dan. Onderscheiding, ik zeg het wel elke keer weer fout, elk jaar. Ja, vernoemd naar een apotheker en het eerste vrouwelijke raadslid van Roermond. Ik moest even spieken. Ja, wat gaat er dan gebeuren? Ga je je bent een verhaalverteller, ga je dan een verhaal vertellen of wat ga je doen? Nee, de organisatie is niet bij mij, hè? Ja, een keer is het niet bij jou. Is bij de Roermondse Vrouwenraad. En die hebben een heel mooi programma samengesteld. En misschien wil Fanny daar iets over vertellen. Ja, we reiken de speld uit op Internationale Vrouwendag. En het thema van dit jaar is Vrouw van de Toekomst. En het is inderdaad de Mathilde Haansvelder, niet alleen het eerste raadslid van Roermond, maar van Nederland. Dus daar heeft Roermond een bijzondere eer. Maar als je in die geschiedenis duikt van Roermond, dan zie je met name mannen. En als ik Meta zo hoor vertellen, dan denk ik, en daarin hebben we zoveel voorbeelden van vrouwen
die zo van betekenis zijn. Die zoveel waarde geven in deze maatschappij. En ik hoor het allemaal op de achtergrond. Hè. Initiatiefnemer hier en daar. En het zijn echt hele belangrijke projecten. Absoluut. En dat vinden wij nou zo belangrijk, om dat zichtbaar te maken. Vaak zie je dat, bij vrouwen ook dat het meerdere projecten tegelijk zijn. het is onvoorstelbaar, ja. Maar zo is het wel. Ja. En het is zo mooi omdat, ik vind het heel inspirerend om die kracht van die betrokkenheid, om dat te laten zien. En dat is een enorm voorbeeld voor de vrouwen van de toekomst. Ja. Hè? Ja, wat in de omschrijving staat ook, hè, dat de Roermondse Vrouwenraad is ervan overtuigd dat zij, dat ben jij Meta, deze onderscheiding dubbel en dwars verdiend heeft. Dus Dat met is vlag ook en zo. wimpels. Dat is absoluut zo. Ja, dat Ja. kunnen wij beamen. Ja, nou ja, daar kan ik niks meer aan doen. Ja. Ze heeft een mooie aantal voorgangers voor zich. Hè? Want Ja. wie heeft hem nog meer ontvangen allemaal van je? Zeker. Oh, en je mag wel, en ik heb de lijst nog bekeken, Siska van Siska Dresselhuis, ja. Dresselhuis. Ja, bekende feministe, oud-hoofdredacteur van de Opzij. Ja, En die vroeger op de Capellaan kijk. woonde in dat kerkje waar ik naast heb gewoond. Dus dat is wel grappig. Cirkel rond. Ja, zo is Ja. het. Vorig jaar, Carla de Groot. Ja, juist. Ja, we hebben al verschillende mensen hier aan tafel gehad. Ja. En dat is een mooie lijstje, Meta. Ja, Om daarin aan te mogen sluiten. tuurlijk. Ja. Nog één ding om tot slot, want we zitten een beetje aan het eind van de tijd. Er is ook een parel die wordt uitgereikt. Misschien ook wel aardig aan Lena Klaassen. Ja. Kun je kort iets vertellen over, dat is eigenlijk een prijs voor jong talent. Klopt. Kun je daar kort iets over vertellen? Nou ja, als je het hebt over een rolmodel, ook voor jonge meiden, waar het bij dit thema ontzettend belangrijk is, dan is Lena Klaassen echt een pareltje. Zij is zij doet heel veel ook, ze studeert Nederlandse taal en cultuur. En met taal en gedichten en spoken word zet zij zich echt in voor duurzaamheid en een rechtvaardige wereld. Bijvoorbeeld als we het dan over Roermond hebben, de groene transformator bij de opening heeft zij ook een gedicht gemaakt. En als je daar binnenloopt zie je haar gedicht waar zij haar hoop, maar ook zorg over duurzaamheid bijvoorbeeld uit. Ja, ons ook enorm betrokken jonge dame. En ik denk een voorbeeld ook voor ons allemaal. Oké, nou, dat geldt zeker ook voor Meta. Heel fijn dat jullie hier allebei aanwezig wilden zijn. Dank voor Nogmaals, jullie komst. gefeliciteerd. En Dank je heel wel. veel plezier Dankjewel. Jullie zijn uitgenodigd, hè? bij deze. Wat is er te doen in Roermond en omgeving? Ontdek het zometeen in Op Stap met Brenda. Lieve kijkers, daar ben ik weer met een hele nieuwe reeks uitgaanstips om je vingers bij, je raadt het al, af te likken. Voor ieder wat wils. Je kunt naar de film, je kunt naar een expositie. Qua muziek komen diverse genres aan de orde. Dus ga lekker achteruit zitten, pak je tablet, je telefoon of je agenda erbij. Zet de volumeknop wat harder, want ik onthul jou bijzondere culturele hoogtepunten in deze nieuwe aflevering van Op Stap met Brenda. Jesper Munk is niet meer weg te denken in de Duitse indie scene. Hij maakt muziek met overtuiging en een stem die zo rauw klinkt dat je zou denken dat hij jaren ouder is dan hij beweert. Aan de andere kant is zijn mix zeer modern met invloeden van postpunk, glamrock, folk en soul. Jesper Munks nieuwe album Yesterdays verscheen in oktober. Het bevat een kleurrijk boeket ergens tussen jazz en new wave, chanson, balladische blues en soul. Op 22 februari is hij vanaf 8 uur te zien en te horen in de AC Roermond. Kaarten zijn verkrijgbaar via de website van de AC. Overigens is ook Support Act Dreamer zeer de moeite waard. Een indie folk project van de 2 songwriters Philippe en Jelske. Met tot nu toe 2 EP's uit met dromerige liedjes die je meenemen naar een oase van rust. Tijdens de opening van de expositie van de finalisten van Painting of the Year 2024 in Galerie Roermond werd de winnaar Kees van Burg gehuldigd. Maar niet alleen zijn schilderij is daar te zien. De beste inzendingen van de Painting of the Year 2024 zijn tot en met 1 maart te bewonderen in de galerie op het Weerstandterrein aan de Bredeweg 10 in Roermond.
Daaronder het werk van Haitham Al-Hamad, winnaar van de Publieksprijs, en van Eva van Asperen. In totaal gaat het om een selectie van 40 schilderijen uit de ruim 500 ingezonden werken uit meer dan 15 verschillende landen. Dus wat je kunt zien in Roermond is echt wel heel bijzonder. Op zondag 16 februari organiseert de stichting Opus 16 concerten, een liedrecital in de Bombardon in Heidhuizen. Dit evenement wordt uitgevoerd door de bekende Nederlandse sopraan Maartje Ramelow en de Canadese pianiste Michelle Lin. Het programma, getiteld Mother Nature, brengt liederen rondom de thema's natuur, aarde, oorsprong en vergankelijkheid. Een mystieke lofzang op geboorte en dood, met werk van Hans Pfitzner, Arend Kopland en Richard Strauss. De samenwerking tussen Ramelow's lyrische stem en Lin's fraaie pianospel zal zonder twijfel een betoverende ervaring opleveren. Het concert start die zondag om 11 uur. Kaarten zijn voor €15 inclusief koffie of thee, verkrijgbaar bij de ingang van de zaal of via de website opus16concerten.nl. De familiefilm Paddington in Peru draait in het filmhuis in de AC Cultuurfabriek in Roermond. In het nieuwe avontuur reist de geliefde beer naar het Zuid-Amerikaanse land om zijn tante Lucy te bezoeken. Samen met de familie Brown beleeft hij een spannende reis door het Amazonegebied en de Andes, waar hij nieuwe vrienden ontmoet en geheimen uit zijn verleden ontdekt. De film is Nederlands gesproken en bevat een korte pauze. Tickets kosten €8,50 en zijn beschikbaar voor verschillende data in februari en maart. Meer informatie en kaarten zijn verkrijgbaar via de website van de AC Cultuurfabriek. Tot 27 juli kun je nog terecht in het Historiehuis in Roermond voor een unieke tentoonstelling die de rijke geschiedenis en het bijzondere karakter van het Remunch vertelt. Het dialect van Roermond. Hier ontdek je hoe dit dialect zich door de eeuwen heen heeft ontwikkeld en hoe het nog altijd een levend onderdeel is van de lokale cultuur en identiteit. Door een veelzijdige collectie van historische documenten, objecten, beeld en geluid word je meegenomen op reis door de wereld van het Remunch. Je hoort verhalen van vroeger en nu en maakt kennis met de unieke klanken en uitdrukkingen die dit dialect zo geliefd maken. Van spreekwoorden en gezegden tot hedendaagse woorden en uitdrukkingen die jong en oud verbinden. Deze tentoonstelling laat zien dat het Remunch alles behalve gek is, maar juist een taal van trots, traditie en creativiteit. Het Historiehuis zelf kan trouwens met recht een verborgen parel van de stad worden genoemd. In de vaste expositie zijn stukken te zien uit de rijke gemeentelijke collectie en worden zelden gehoorde verhalen verteld. Het museum is daarom zowel voor inwoners als bezoekers van de stad een bron van informatie en inspiratie. Het Historiehuis is te vinden aan de Neerstraat 11 in Roermond. Op zondag 23 maart verzorgt de Innerwiel Roermond het evenement Music for Ronald McDonald Huis in Olderhof, Oleander en de Broekstraat 35 in Herten. De opbrengst van deze muziekmiddag zal volledig ten goede komen aan het Ronald McDonald Huis te Maastricht. De muziek wordt verzorgd door Colorido. De 4 bandleden zijn muzikale alleseters. Ze houden van folk, jazz en pop, maar ook van Franse chansons. Die inspiratie nemen ze mee in hun vertolkingen van artiesten als Paul Simon, Edith Piaf, Etta James, Sting, Yves Montand, Dusty Springfield en Amy Winehouse. Daarnaast is er een optreden van pianeur Joost Jansen, die ook heel diverse muziekstijlen ten gehore zal brengen. Van jazz en blues tot evergreens en licht klassiek. Kaarten kosten €25 per persoon en dat is inclusief koffie, vlaai en bitterballen. Overige consumpties zijn niet inbegrepen en schrijf nu even goed mee hoe je de kaarten kunt bestellen, zie je hier op deze info. Ik vond het super gezellig met jou.
En ging het net allemaal iets te snel, kun je natuurlijk nog altijd rustig op je gemak bekijken op onze social media of YouTube kanaal. Ik moet helaas weer afscheid van jou gaan nemen, maar onthoud, de leukste uitjes beginnen vaak spontaan. Dus blijf genieten, blijf ontdekken en blijf vooral kijken naar Op Stap met Brenda. Geniet van je week, bedankt en tot de volgende keer. Ja, mensen, aan tafel schuift nu aan Maud Kolen. Zij is een jonge zorgondernemer en zij heeft een prijs gewonnen en zij gaat daar alles over vertellen. Welkom. Welkom. Dank u wel. En niet zomaar een prijs, de Young Talent Award. Vertel eens even, wanneer heeft dat plaatsgevonden? Ja, dat is eigenlijk vorig jaar, midden 2024, begonnen. Ja. Ik was door iemand aangedragen van, ja, zij zou wel die prijs verdienen. Toen werd er gevraagd, ja, wil je dit accepteren? Wil je hiervoor gaan met alles wat je doet? En dat alles wat je doet gaat dan vooral over de zorg die ik verleen met ons team bij Zorghoeve de Port. Voor mensen met dementie. Juist. In het buitenleven van Kelpen-Oler. En we bieden dagbesteding. Ja, maken er met z'n allen een leuke dag van. Toen dacht ik, ja, dat is wel heel erg leuk. Hè? Voor mij natuurlijk als in persoon, alles wat je tot nu toe bereikt hebt. Maar ook ja, voor ons team en ook voor de sector. Omdat ja, mensen met dementie natuurlijk, vind ik, de allerbeste zorg verdienen. En ja, dat je daar een extra steentje in kunt bijdragen om het op deze manier een beetje onder de aandacht te brengen. Ja. Je kreeg gelijk een groot podium. Hè? Het was in het kader van de verkiezing voor de Topvrouw Limburg verkiezing. En daar is deze Young Female Talent Limburg Award een hele mond vol aan gekoppeld. Ja. Ja, dan sta je in één keer op het podium. Je wordt bewierookt en bejubeld. Ja. Heb je ook reacties gehad op het ontvangen van die prijs? Ja, echt ontzettend veel. Echt uit alle hoeken. Mensen die in de zaal zaten, ja, die ik niet kende, die je via LinkedIn gaan volgen en dan even een berichtje sturen van ja, wat goed en ga zo door. En ja, echt hartstikke mooi. Super veel reacties, ook voor mensen die ik dan wel ken of voor mensen waar ik voor hun ouders heb mogen zorgen. Dus ja, echt van alle kanten uit kwamen felicitaties. Misschien is het goed om iets in te zoomen op dat concept. Hè? Je hebt samen met je broer eigenlijk het bedrijf van je moeder overgenomen, heb ik begrepen. Dat is een zorginstelling voor mensen met de dementie, oudere mensen. Ja. Maar het heeft een bijzonder concept. Ja, inderdaad. Enerzijds hebben we een dagbesteding voor mensen met dementie. Dat doe ik inderdaad met mijn broer Rens. En daarnaast hebben we ook een 24-uurs voorziening voor mensen met dementie. Dus die wonen echt bij ons. En dat alles in het buitengebied van Kelpen-Oler. Wij vinden het heel belangrijk in onze zorg dat mensen in het buitenleven betrokken blijven, in het dagelijks leven. Alles kunnen blijven doen wat ze voorheen deden, met een enkele aanpassing of een handje ondersteuning van onze zorgmedewerkers. En op die manier proberen we er van elke dag een feestje van te maken. Ja. En betreft het dan allemaal inwoners van Kelpen-Oler die dan bij jullie zijn? Nee, dat hoeft niet. Er komen ook mensen van Remeun. Dat is gewoon eigenlijk mensen, als het thuis niet meer lukt, dan gaan mensen op zoek naar een dagbesteding ter ondersteuning, vaak van een mantelzorger. Of als mensen zich thuis wat eenzaam voelen en een gezellige dag willen beleven, dan komen ze. Dan gaan wij mensen in de thuissituatie ophalen, maken we er een mooie dag van en brengen wij ze weer terug naar huis. Maar vaak zie je als de dementie vordert, dan is het mantelzorg of de thuiszorgondersteuning, kan het dan niet meer helemaal helpen thuis. Dan maken mensen soms een overstap om te komen wonen bij Zorghoeve de Port. En dat kan van alle dorpen, van alle gemeentes zijn. En jullie hebben daar nog plannen voor om dat uit te breiden? We maken een aanvulling op het huidige segment. We hebben nu dagbesteding wonen. En eigenlijk missen we daar een klein stukje in als we kijken naar, mensen worden steeds ouder. Ze zijn heel vaak heel lang getrouwd en dan krijgt de ene een vorm van dementie en de ander blijft vaak gezond of heeft wat lichamelijke kwalen. En daarvoor willen we eigenlijk wat nieuws gaan ontwikkelen. En die kan er vaak niet mee, hè? Begrijp ik? Die kan op dit moment niet mee verhuizen. En daar willen we eigenlijk een stapje in naar voren zetten om beschut woonappartementen te realiseren. Zodat de mensen op hetzelfde erf oud kunnen blijven. Samen oud kunnen worden. En zoveel mogelijk bij elkaar kunnen zijn. Maar er is natuurlijk ook, je kunt ook een afstand bewaren als het door een ziekte op sommige momenten van de dag niet meer lukt. Dat het nodig is. De hele dag zorgen, zeker als mantelzorg is natuurlijk heel zwaar. Ook al is er een professionele zorg bij de hand. Ja, zo kun je de persoon met dementie, maar ook de gezondere partner een handje ondersteunen. En kunnen ze genieten van het buitenleven, van de moestuin, van de dierverzorging. Maar dat is wel een kenmerk, hè? Het is een hele landelijke omgeving, heel groen, rustig. En het is, het klinkt bijna idyllisch. Ja, dat is het ook. Vandaar ook die award natuurlijk, dat het zo bijzonder is, of niet? Ja, die award is inderdaad
inderdaad jongeren, zeg maar, jongere meiden in het bijzonder, die voorop gaan en zich inzetten voor een bepaalde sector. Bij mij is dat dan vooral de zorg. Maar ook het aanjagen van jongeren, hoe leuk het is in de zorg. Dat vind ik heel belangrijk. Dat er toch nog wel soms een beeld is van, oh ja, dat is echt saai en suf. Maar er zijn zoveel mooie momenten wat je met onze bewoners kunt beleven. Dat zou ik graag uit willen dragen. Hebben jullie dan ook stagiaires van opleidingen? Ja, zeker. Ja. Waar komen die dan vandaan? Bijvoorbeeld van gildeopleidingen in Weert en Roermond of van het Zuidhogeschool in Heerlen hebben veel stagiaires. Studenten die zelf een werkplek zoeken, een stukje BBL. Dat kan van Summa Eindhoven zijn. Ook van allerlei begeleide leerweg. Ja. Nog een ander ding wat heel interessant is om te vermelden, denk ik. Je bent ook betrokken bij onderzoek vanuit de Universiteit Maastricht. Gaf je aan, gericht op dementie en op een aantal andere zaken. Dat klinkt heel interessant. Ja, dat is het zeker. We hebben eigenlijk al een heel aantal jaren zijn we verbonden aan de Universiteit Maastricht. Ze hebben eerst onderzoek gedaan, wat is een zorgboerderij eigenlijk en wat gebeurt er daar dan? Daar kwamen hele positieve resultaten uit, dat mensen gelukkig zijn, gezond, gezonde voeding, verse voeding. Ze zijn betrokken, ze houden functies langer in stand. Mooi. Dat gaat dan over jullie situatie. Ja, inderdaad. Eerst in Kelpen-Oler Daarna is dat onderzoek uitgebreid. Er is een 4 jaar studie op uitgezet. Dus ook op andere zorgboerderijen en woonsituaties. Gelukkig breidt het zich ook steeds meer uit in Nederland. Ja. Destijds was de Poort de eerste en nu volgen er meer. De eerste in Nederland? Ja, klopt. Voor mensen met dementie, specifiek. En nu komt er een vervolgonderzoek op het stukje palliatieve zorg. Dus echt stervensfase van mensen. Om dat ook te monitoren, is dat anders als in reguliere verpleeghuiszorg in vergelijking met een innovatieve woonzorgsetting zoals bij ons. Zijn jullie daar nu al mee bezig, dat je mensen begeleidt echt tot in hun laatste uren op die locatie? Ja, dat hoort bij onze zorg. Ja, wat net zeggen, het hoort erbij. Hè? Ja, als mensen bij ons komen wonen, dan hoeven ze in principe niet meer weg tot onze lieve Heer ze komt halen, zeggen we altijd. Ja. Wat is voor jou over 5 jaar? Waar zie je je staan? Waar zie je de zorgboerderij staan? Op dezelfde plek in Kelpen-Oler. Ja, ik hoop dat we dan onze nieuwbouw helemaal klaar hebben en dat daar de appartementen volzet zijn voor echtparen. Specifiek voor deze doelgroep, dat mensen dat geluk kunnen ervaren dat ze niet gescheiden hoeven te wonen van elkaar. Ja. Dat onze dagbesteding, dat we daar gezellige momenten ervaren met mensen. Dat ons team lekker in een vel blijft zitten. Ja, dat we hele goede zorg kunnen blijven leveren. En specifiek in Kelpen-Oler vind ik heel belangrijk, omdat ik niet de visie heb om dit nog een paar keer te kopiëren. Dat zeggen mensen wel vaak van, het gaat goed. Dat is een bepaalde manier van ondernemersdenken. Hè? Een beetje traditioneel. Het moet groter, het moet meer opbrengen, het rendement moet hoger. Maar dat is niet waar jij voor kiest. Nee, wij gaan echt voor belevingsgerichte zorg. Kwaliteit. En die mensen blijven zien. En ik vind het ook gewoon heel erg leuk dat iedereen je kent en vraagt, hoe gaat het? En gewoon dat je echt menselijk contact, dat vind ik super belangrijk. Kunnen mensen ook komen kijken daar? Een beetje gekke vraag, maar hebben jullie open dagen of zo? Ja, open dagen, dat komt wel als onze nieuwbouw klaar is. Zo dan wel. Was het dus niet. Dan, nee, maar in de loop der jaren eigenlijk weinig. Want je gaat echt het huis in van mensen. Het is een gezinssituatie, 9 mensen wonen in 1 huiskamer. Ja, dat is een beetje gek als er allemaal vreemden dan binnenkomen. Maar we hebben wel natuurlijk rondleidingen geregeld en ook excursies voor mensen die ook lerend zijn. Of in het onderzoek voor de universiteit zijn er vaak groepen die willen komen kijken van, hoe doen jullie dat nu? Dat kan altijd op afspraak. Ja. Wat kun je tegen de volgende talent zeggen van hoe doe je dat nu? Hoe moet je je ontwikkelen? Wat zijn je tips? Wat zijn je tricks? Ja, gewoon doen, denk ik. Het is niet voor iedereen weggelegd. Nee, dat is misschien te kort door de bocht. Ja. Ik denk heel erg dat het met passie te maken heeft. Ik vind het echt superleuk wat ik doe. Mijn werk vind ik echt feest. Gewoon als ik kan doen wat ik leuk vind. Ja. En ik denk voor de volgende Young Female Talent, twijfel niet, geef je op, maak die vlog en zet je even over die stap heen. Ja. En vertel wat je graag doet. En streef dat na, draag dat uit. Oké, nou fijn dat je hier bent aangeschoven om met heel veel enthousiasme dat verhaal te vertellen. Ja. Ook jij nog gefeliciteerd. Het is een tijdje geleden, maar het is een mooi project. En mochten er nieuwe ontwikkelingen zijn, bijvoorbeeld bij het onderzoek, dan ben je van harte welkom nog eens aan te schuiven. Leuk, dank u wel. Dank je wel. Rumi is een wereldberoemde Soefi-mysticus en dichter.
Hij schreef fantastische werken die nog steeds over de hele wereld worden gelezen. En vandaag is de eerste keer dat een van die gedichten in het Roermonds vertaald wordt en wordt voorgedragen door niemand minder dan onze schrijver en dichter Danny Danker in haar rubriek De Kosmos. Hallo lief mens. Vandaag leek het mij wel aardig om een gedicht van Rumi te delen, een Perzisch dichter uit 1200. Want wijsheden uit het verleden behouden de kracht om de gids van de toekomst te zijn. Dan nu Rumi, maar voor de aardigheid dan wel in het Roermonds. Heb ich dich niet gezag? Ich heb dich toch gezag, verlaat mich niet. Ik ben die enige vriend en de bron van het leven. Al wil gij ze kwaad wel 1000 jaren weg, dich zal terugkomen, want ik ben die doel en die einde. Heb ik het dich niet gezegd dat ze dich niet moest laten verleiden door de oogverblindende kleuren van de wereld, want ik ben de grote schilder. Heb ik het dich niet gezegd dat ze in de visbus en dus niet op het land moest komen, want ik ben de diepe zee. Heb ik het dich niet gezegd dat ze moest uitkijken niet in het net te komen wie een vogel, want ik ben die vleugels en die lichtkracht. En heb ik dich niet gezegd dat ze dich niet moest laten omkallen, zodat ze dich veranderen in ijs, want ik ben die vuur en die warmte. Heb ik dich niet gezegd dat ze dich splieten en gebroken, zodat ze alles wat ze geweten hebt vergeet? Ook dat ik de bron ben van alle deugden. Heb ik dich niet gezegd dat ze niet twijfelen moest, dat ik het goed met alles voor heb, dat alles op zijn plek vult, want ik ben de schepper. Heb ik dich niet gezegd dat die hert dich thuis kan brengen, want het weet goed dat ik die meester ben. Dit was de kosmos van deze week. En misschien heeft u ook wel een oude wijsheid voor de nieuwe week. Laat het mij weten. Tot weer. Tot kosmos. De laatste tijd wordt er veel gesproken over de wolf. Sprookjes, wilde verhalen en feiten wisselen elkaar af. Deze week werd voor het eerst een wolf gezien bij het Julianenkanaal vlakbij Echt. En is dat een reden om ons zorgen te maken of juist niet? We gaan erover praten met Wim Tegels, ecoloog en wolvendeskundige. Intussen aangeschoven. Wim, hartelijk welkom. Dank je. Welkom. Ja, wat dacht je toen je dat hoorde? Ja, eindelijk wordt weer tijd dat we wat wolven terugkrijgen. Dus niet de eerste wolf voor Limburg. We hebben zelfs ooit een gevestigde wolf gehad op het grensgebied van Brabant en Limburg, tussen Zomeren en Nederweert. Een wolf waar ik persoonlijk een verleden mee heb. Die wolf heeft helaas heel veel schapen gepakt. Het is natuurlijk een probleem wat de wolf met zich meebrengt, maar waar eigenlijk hele goede oplossingen voor zijn. Daar kunnen we straks misschien even op ingaan. Je had een persoonlijke relatie met die wolf. Was dat vanwege die film die in 2022 is verschenen of iets anders? Nee, dat heeft vooral te maken omdat die wolf zo vriendelijk was om ons te bezoeken op het proefbedrijf waar we werkten met allerhande technieken om schapen te beschermen. En dat was een wolf die heeft het ons best wel heel erg moeilijk gemaakt. Vooral ook omdat die wolf eigenlijk, ik noem dat altijd al, getransformeerd is tot een wolf met problematisch gedrag. En dat gebeurt als een wolf eerst ongestraft een flink aantal schapen heeft kunnen pakken. Als een jonge wolf zijn prooien gaat verkennen en hij gaat naar een schaap en hij krijgt dan meteen een lekkerse schok op zijn neus. Nou, de meeste is met 1 keer genoeg, sommige 2, een enkeling 3 en dan is het afgelopen. Dan zien ze hun heel leven het schaap niet meer als een prooi. Dus hebben ze eenmaal die schapen gepakt, dan werkt zelfs de beste bescherming nog maar nauwelijks. Ja, nou is het zo, ik zei het al even in de inleiding, er zijn allerlei verhalen doen de ronde, ook veel paniekverhalen denk ik. Er zijn ook feiten. Kun je kort schetsen hoe het zit met die wolf?
Wat zijn de kenmerken van de wolf? Waar leeft hij, waar beweegt hij, waar eet hij van? En dan kunnen we daarna kijken van hoe kunnen we daarmee omgaan in Nederland en wat is dan een wijze weg om te bewandelen? Heel kort, de wolf is ecologisch veel ouder dan de mens en heeft gedurende zijn evolutie geleerd, niet dat hij bang is voor de mens, maar de mens is geen makkelijke prooi, je krijgt er allerhande gezeik mee. En de wolf heeft eigenlijk geleerd afstand te houden van de mens. Zolang wij dat respecteren, gaat er heel weinig gebeuren. Voor de rest is de wolf een predator, zoals iedere andere predator, die gaat op zoek naar de prooi die je met het minste risico en de minste inspanning kan pakken. Op het moment dat wij ons gouden vee, waar we dadelijk op terugkomen, niet beschermen, dan is dat zijn logische prooi, want die zijn het makkelijkste te bemachtigen. Nou, daar ontstaat dan het conflict. Voor de rest is het een geweldig sociaal wezen. Als je het gedrag van zo'n roedel gaat bestuderen, dan word je er bijna emotioneel van. Als je ziet hoe de roedel voor elkaar zorgt. Een heleboel verhalen van dat er een laatste in rang is die het laatste mag eten, die moet wachten tot de rest klaar is. Die onzin hebben we allemaal in een zijn nu serieuze wolvenstudies, hè? Ja. Nou, wij hebben het geluk gehad dat we in het kader van het maken van die film over de wolf 4 jaar tussen de wolf hebben mogen verblijven. En dan zet je het roodkapjesyndroom snel aan de kant. Als de wolf zo gevaarlijk was als mensen zeggen, dan had ik hier vandaag niet meer bij jullie gezeten. Dan was ik al lang in hapklare brokken in de maak van de wolf verdwenen. Ja. Even over die film, want het is toch wel een mijlpaal, denk ik. Hè? Die is landelijk heel goed ontvangen. Het is ook een prachtige film, een documentaire eigenlijk. Je hebt eraan meegewerkt. Wat is het wat je vooral is bijgebleven bij het maken van die film? Wat mij vooral is bijgebleven, dat de wolf, anders dan ik van tevoren dacht, niet schuw is, maar berekend is. De wolf, wij hebben heel veel moeite moeten doen om die wolf te zien. En die wolf heeft heel weinig moeite moeten doen om ons te zien. En gewoon door toevallige dingen zie je gewoon, die wolf, die slaat niet op de vlucht, maar die weet zich gewoon even binnen een paar meter voor ons onzichtbaar te maken. En ik heb natuurlijk jaren de sporen van de wolf gelezen en dan zie je ook dat hij gewoon op drukke dagen, dat er heel veel mensen in het bos zijn, letterlijk gaat kijken wat die mensen daar doen. Als er weer een mens komt, dan gaat hij even van het pad af, verstopt zich even in de dekking en observeert wat er allemaal gebeurt. En hij heeft heel snel alle ritmes die de mensen gebruiken in de gaten. En dan gebruikt hij eigenlijk de tijd dat de mens niet actief is. Heel veel wolven trekken 's nachts gewoon door dorpen. Maakt hun helemaal niks uit. Overdag doen ze dat niet, want ze leren vrij snel van, contacten met mensen leveren meestal niks leuks voor ons op. Ja, dat is natuurlijk een belangrijk punt. Hè? Wat veel het nieuws is, dat zijn de schaapherders die dan klagen en de schapen met name die gepakt worden. Dat leidt tot heel veel paniek. Je hebt een duidelijke visie over eigenlijk hoe we zouden moeten omgaan met de wolven in Nederland en wat er voor nodig is om dat goed te regelen. Nou, ik heb in dat kader heel vroeg contact opgenomen met nogal wat mensen die bezig zijn, mensen die actief zijn in de schapenhouderij. En ik zeg van mensen, de wolf komt eraan en ik ga het niet leuker maken als dat het is. Voor de mensen die schapen houden is de wolf gewoon een extra belastende factor voor hun branche. Punt. Dat is een gegeven en het helpt niet om dat te negeren. Dus wij zijn samen met een aantal schaapherders gaan kijken van hoe kun je nu op een effectieve en efficiënte manier zorgen dat die wolven van ons gehouden vee afblijven. Dat hebben ze in Duitsland heel erg goed geleerd. We hebben ook in Nederland ervoor gepleit, laat ons dat nou invoeren. En dat is eigenlijk heel adequaat de herders ondersteunen bij het aanschaffen en leren gebruiken van de preventieve middelen. Dat zijn over het algemeen elektrische rasters, iets anders dan de rasters die standaard gebruikt worden. En in moeilijke gevallen komen daar dan kuddebeschermingshonden bij. Daar hebben we samen naar gekeken en we hebben gezegd van, ga dat nou ruimhartig subsidiëren. Daarvoor is in Europa ook ruimte. Het materiaal mag tot 100% gesubsidieerd worden. Maar wat je dan ook moet doen, en dat is in Duitsland gebleken, je moet dat beschermen van het vee
ook voorwaarden maken voor het vergoeden van de schapen. Wat nu gebeurt, een aantal schapenhouders zijn heel serieus. In Nederland? Nou, zo leuk dat Meta hier is, want de ouderlijke hoeve van Meta, daar zit een schapenboer, die zit op de Mijnweg met schapen. Die werkt heel serieus aan preventie. Begon is dat vervelend, maar dan komen we er ook niet achter als er een wolf zit. Want de meeste wolven worden ontdekt omdat er schapen gepakt worden. Nou, wat is echter het probleem? Op het moment dat niet het overgrote gedeelte van de herders er doet, dan leert die wolf gewoon, oh, ik ga die schapen daar pakken. En dan ontwikkelt hij niet die natuurlijke afkeer, zeg maar de proef van Pavlov, een schaap is oud. En op het moment dat die wolf eenmaal die schapen gepakt heeft, we hebben in Duitsland, zijn daar studies naar gedaan, en je ziet dat er gewoon wolven zijn die gaan met hun snorharen dicht bij dat elektrisch raster staan, voelen de spanning zonder eigenlijk een schok te krijgen, de inductiespanning. Als je daar een half uur de stroom van afzet, zijn die binnen. Zijn die bij de schapen. Terwijl de wolven die goed geconditioneerd zijn, die gaan dat niet eens proberen. Maar je zegt eigenlijk die aanpak in Duitsland die werkt, maar er is wel ook nog een aantal andere dingen voor nodig. Nou, nee, er is eigenlijk helemaal niks voor nodig. Maar in Duitsland is het gewoon zo, van schaapherders, jammer dan, maar je moet je schapen beschermen. Heb je niet aan preventie gedaan, krijg je die schapen ook niet vergoed. Dus het overgrote gedeelte doet dat daar. Ja, en hier is de regeling dus anders. En voor de rest hier krijg je gewoon, los van of je überhaupt iets aan preventie doet, krijg je als die wolf dat schaap, krijg je dat betaald. Je ziet ook in het nieuws mensen die iedere keer staan te huilen bij de schapen. En dat begrijp ik. Je hebt die schapen niet om ze door de wolf uit elkaar te laten trekken. Ik begrijp die emoties. Maar wat verwacht je dan? Als je je schapen niet beschermt in een gebied waar wolven zitten, dat is gewoon, je biedt ze als het ware aan, kom maar, all you can eat. Nou, aan de andere kant, Wim, denk ik dat we daar ook heel realistisch in moeten zijn. We zijn natuurlijk gegroeid naar 11 roedels in een klein land. En die 11 roedels planten zich nog steeds voort. Ja. Dus we gaan naar steeds meer. Hoeveel roedels zijn er over 5 jaar? Ik ga je toch even tegenspreken. Want het is namelijk, dat is dus nu ook, als we kijken naar de beschermde status, zij is van strikt beschermd geworden. In principe, daar gaat er nog gewoon een heleboel overheen, maar in principe opent dat de weg naar een soort populatiebeheer, afschieten van wolven. Nou, je zegt zelf, we zijn een klein land. Nederlandse wolven bestaan niet. Er bestaan Europese wolven. Juist. Een wolf legt in zijn leven makkelijk 1000 kilometer af. Ja. Op het moment dat wij in ons kikkerlandje menen, we schieten een paar wolven af en dan is het probleem opgelost, dan komen ze gewoon vanuit Frankrijk, via België, vanuit Polen en in Duitsland, komen ze gewoon naar ons toe. Het probleem wat dan is dat er steeds nieuwe, jonge wolven in je gebied komen die niet geconditioneerd zijn. Op de verkeerde manier eigenlijk, ja, hè, voor onze begrippen. De Duitse boeren in zeg maar in Saksen, de deelstaat waar de wolf het eerste was, die zeggen gewoon, laat mijn wolven met rust, want als ik die eenmaal geconditioneerd heb en ze weten dat schaap is oud, dan gebeurt er niks. En zij beschermen dat gebied tegen zwervende wolven, die laten ze niet in hun territorium toe. Dat is het verhaal. Als je zegt van het worden er steeds meer, nee. De roedels hebben een oppervlakte nodig waarbinnen ze voldoende wild hebben. Of voldoende schapen als ik ze niet bescherm. Maar ze hebben dus voldoende voedsel nodig. Is er niet voldoende voedsel aanwezig, dan moet het territorium groter worden of het hele gebied is niet geschikt. Dus de wolven zelf bepalen de dichtheid. En ook al zouden we dat willen, daar helpt populatiebeheer niet aan. Dan zouden we hetzelfde moeten doen wat we 150 jaar geleden gedaan hebben. Ze allemaal dood moeten schieten. Nou, en dat gaat dus met de Europese regelgeving niet. Dus iedereen die nu, de boeren zit, geloven we gaan wel met het geweer even die wolf beheren, waardoor het probleem afneemt. Dat is in heel veel continenten geprobeerd, in heel veel landen geprobeerd. En daar is gewoon gebleken, de predatie op gehouden vee nam niet af en nam niet toe. Gaat het dan niet vanuit een electoraal verhaal, vanuit een politiek die niet het lef heeft de besluiten te nemen die ze moeten nemen? Gaat dat niet aan mensen verkopen als een oplossing? Dus je zegt eigenlijk die politici die misleiden de schaapherders. Ja. Ja. Politici misleiden de schaapherders met verhalen die op geen enkele wetenschap gebouwd zijn. Net zo goed als we boeren nu beloofd hebben van oh, we lossen dat stikstofprobleem even op. Ik zie het niet gebeuren waar de agrarische stand behoefte aan heeft.
is aan een duidelijk beleid dat mensen weten waar ze aan toe zijn en aan de toekomst kunnen bouwen. Maar dat beleid zal aangepast moeten worden aan de situatie. Op het moment dat de situatie zo is, zal dit het beleid zijn. Wordt de situatie verergerd, zal er een andere beleid moeten komen. Dat kun je niet zeggen van dit zal het moeten blijven in de komende 10 jaar. Het moet aangepast worden aan de situatie. Ja, maar de situatie is bekend. En het is geen Nederlandse situatie. Voor die wolf bestaat er geen streepje op de landkaart. Dat is wat wij... Dus al blijven wij ze afschieten, de overproductie aan wolven in Europa is zo groot, dat ze dan steeds naar ons toe blijven komen. En je hebt dan steeds met wolven die je opnieuw op moet voeden te maken. Je zegt ze eigenlijk gewoon, het is een politieke keuze. Het is niet zo dat het probleem nu anders is. Er wordt op een bepaalde manier mee omgegaan en dat werkt niet. De keuze is niet gemaakt. Ik wil even naar wat er wel nodig is. Want je zegt, goede preventie is nodig en daar is geld voor nodig. En samenwerking ook in Nederland. Ja. Een gezamenlijke verantwoordelijkheid van de branche, van natuurbeschermers, van gebiedbeheerders. Want natuurlijk hebben schapenhouders die in natuurgebieden zitten per definitie een iets grotere kans, of zelfs een veel grotere kans op conflicten met de wolf als ze niks doen. Maar wij zeggen heel graag, is trouwens zo dat schapenhouderij heel vaak alleen commercieel interessant is als ze een gedeelte geld ontvangen als natuurbeheerder, voor begrazing van onze heidetreinen, etc. Nou, als je natuurbeheerder wil zijn, dan kun je slecht zeggen van ik wil de natuur niet, maar dan kan ik hem niet meer beheren. Ja. Maar het is ook zo dat je als terreinbeheerder, en dus wij in feite met alle Nederlanders, als wij verwachten dat die mensen met schapen onze heide in stand houden, moeten wij die schapenhouder ook faciliteren dat hij dat op een goede manier kan doen. En daar zit het beleid in. En in het buitenland blijkt, trouwens niet alleen in het buitenland, als we kijken in die gebieden op de Veluwe waar de meeste roedels zitten, maar er is ook een kudde die is van natuurmonumenten, die werken met het wolfwerend raster. Die hebben gewoon midden in het kerngebied van de wolven geen problemen. Dus het zijn geen sprookjes. Het blijkt gewoon in feite, maar in de praktijk. Maar in Nederland zijn we vaak heel erg goed in het negeren van feiten. Oké. Ik wil even afronden, helaas vanwege de tijd. Het is een belangrijk onderwerp, we kunnen er wel lang over praten, denk ik. We hebben nu een wolf gezien in echt. Wat betekent dat hier voor de regio? Kun je daar kort nog iets over zeggen? Ja, nou, aan zich betekent je ene wolf in echt helemaal niks. Alleen, hij is gezien, hij is duidelijk gefotografeerd. Het is voor ons weer een wake-up call. We hebben op het moment, voor zover we weten, geen gevestigde wolven in Limburg. Kan ook iets te maken hebben dat er zo'n 20 wolven in Nederland spoorloos verdwenen zijn. Dat zijn in feite 10 paren, 10 nieuw beginnende roedels. Die zijn naar alle waarschijnlijkheid illegaal afgeschoten. Maar hoe dan ook, wij krijgen dadelijk vestiging van die wolven in Limburg. En de meeste van onze roedels zullen grensoverschrijdend zijn. Maar dat betekent dus dat wij ons voor moeten bereiden. En even kort dan, wat zou de provincie Limburg, want dat is dan de bevoegd gezag denk ik, wat zou die moeten doen om dat voor te bereiden? De provincie Limburg is eigenlijk een beetje machteloos, omdat ze dat hele verhaal overgedragen hebben aan B12. Dat is een uitvoeringsinstantie van de 12 provinciën, vandaar B12. En B12 is een schip met 12 kapiteins. En dat is dus niet koersvast. Limburg heeft toen met meneer Gabriels nog onze gedeputeerde voor natuur was, een heleboel dingen willen doen, serieus aan die preventie willen werken, maar is eigenlijk teruggefloten door het samenwerkingsverband. En dat is wat wij zouden moeten doen. De preventie goed faciliteren, dus subsidiëren, maar dat ook als voorwaarde stellen. Voor een eventuele schade. Dus dat je dus zorgt dat een groot gedeelte van de branche op een wolfverantwoorde manier kleinvee houdt. Dan gaat die wolf zich richten, dan vinden we alleen nog dit soort botten, niet van schapen, maar van edelerten en van wilde zwijnen, van dat wat zijn natuurlijke prooi is. En op die manier kan hij een geweldige bijdrage leveren aan onze natuur. En vergeet niet, onze natuurbeleving en daarmee toerisme en recreatie een enorme impuls geven. Oké, Wim, ontzettend dank voor je verhaal. We zijn er lang over uitgepraat. Dank voor je komst. Graag gedaan. Dit was Breek de Week van deze week. Heb jij nou een mooi item wat je hier graag aan tafel wil komen vertellen? Of iemand die ook een prijs heeft gewonnen?
dan nodigen we hem of haar heel graag uit bij ons in Breek de Week. Tot volgende week. Tot volgende week. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Kampeerwinkel Roermond en Brasserie en Adventure Golf Het Pakhuis.